Hane, bekend van zijn karakters Bert van Ernie, de stem althans, dominee Gemdaad en Margreet Doelman, staat deze zomer als zichzelf in een voorstelling op de parade. Met een persoonlijk verhaal. Ja, toen ik jaar 14 was, toen ben ik nog een tijd met Pia Beck. Hij is dus Frank Wirkanoff en hij is de zoon uit een verhouding, een vies slippertje van mijn dochter Emmy. Na 5 weken ben ik weer terug bij Emmy. Het is eventjes wennen, maar... Ik ben in elk geval blij, Bob, dat je weer terug bent. Ik heb me behoorlijk alleen gevoeld. Op de lagere school had ik een hele lage stem. En ik gedroeg me er ook naar. Zullen we gaan voetballen? Bert en Ernie. Kent u die uitdrukking, dames en heren, kijkers? Ik dans de pinguïn elke dag. Welkom. Welkom, Paul Hane. Ja. Ik vind het een beetje jammer. Want ik kijk zo ontzettend graag naar al die typetjes. Ja. Zelfs als ze s'avonds zeppend voorbij komen en vinden dat de verwarming omlaag moet. Dat vind ik heel erg grappig. Ja, dat vind ik ontzettend leuk ook om te doen. Maar dat blijf ik ook wel doen. Maar ik vind het daarnaast leuk om in de parade... Maar in de paradevoorstelling heb ik ook Margreet Doelman en ook dominee Gremdaad. Maar meer dat het in elkaar grijpt eigenlijk. Maar ik vind eigenlijk alles leuk. Ik vind het ook leuk om te schrijven. En ik vind het ook leuk. En televisie vind ik ook leuk. En Vrij Nederland vond ik vroeger ook leuk. Toen hadden ze wel een vroeger, humor. Vroeger, Bart. Nou, toen hadden ze wel een humorpagina bij ons in Holland. Van Rinus Ferdinandussen. Vrij Nederland was heel erg goed. Juist met humor in die tijd. En met Bibep, de gesprekken van Bibep. Dat waren ook humoristische gesprekken. Dus ik vind dat... Maar mag ik even heel kort nog aansluitend hierop... Ja. Dat er een satirisch programma komt op televisie... waar het hele jaar doorgaat. Dus vanaf september tot en met mei. En als een soort... reinigingsprogramma... wat betreft de maatschappij. Dus dat je constant... Je had vroeger zoiets toevallig ook nog eens een keer... met journalisten die humor brachten. En je hebt journalisten die geestig zijn. Dus die moet je dan wel uitzoeken. En dat je dat krijgt. Ik denk dat de NPO kijkt, dat weet ik wel zeker. En dat ze dat hebben genoteerd. Hilbrand, die onzin van Sophie Hilbrand. Maar nu eventjes... Frans Klein moet gewoon zich daarop richten. Genoteerd. Maar nu weer over mezelf. Maar nu eventjes terug naar... zeker over jezelf. Want de typetjes, die zijn er nog wel, maar ze zijn ietsje meer naar de achtergrond. Ja, dat vind ik wel leuk, want ik ga nu ook weer op tournee. Tenminste, ik ga het voorstellen in september naar de Schouwburgen... om weer door het land maar te gaan. Maar wat maakte dat Paul Hane dacht... nee, het is tijd voor meer Paul Hane. Dat mag nu wel. Nou, ja, ik ben een week heb ik in het ziekenhuis gelegen vorig jaar... naar wat hartklachten. En in die week ga je wel... Ten eerste dacht ik van, goh, ik hoef helemaal niks meer te doen... Dus ik ervoer het als een soort vakantie in het Onze Lieve Vrouwengasthuis. Maar het was ernstig? Hele aardige mensen. Ja, betrekkelijk ernstig, want na een week kwam ik er weer fris uit... en met goede medicijnen, waardoor ik me meer fitter voel dan ooit. Maar dan denk je wel van, ja, ik ben 72, je tijd is beperkt natuurlijk. Je moet alleen nog maar dingen doen die je echt leuk vindt. En dat heb ik ook wel min of meer gedaan... Maar nou dacht ik vind het wel leuk. Ik wil ook nog eens een keer een oudejaarsconferentie doen. En carrière maken. En nou moet ik wel... Ik geloof dat de NPO behoorlijk moet meeschrijven. Nou moet ik... Als jij ergens aan tafel zit. Ik moet nou tempo maken, laat ik dat zeggen. Ja, maar het heeft ook wel mee te maken dat, dat je misschien dacht... Ja, die typetjes waren altijd wel handig en lekker. Omdat ik ze zoveel kon laten zeggen. Nou, je hebt een duidelijke verdeling. Als ik moralistische praat wil houden, dan had ik daar Gremdaad voor. Maar het was meer een afsplitsing van mij eigenlijk, en nog steeds, dan dat het echt een typetje is. Ik heb het ook meer over karakters, ook in de voorstelling. En Doelman is dan meer het warme besef. Ik heb nog wel eens voorgesteld ook bij de VPRO... om weer de vensterbanken gesprekken te doen van Margreet Doelman. Met Hans Vermeer, ja, die leeft er niet meer. Maar ik heb een hele serie gedaan. En dat kan je weer oppakken. Maar dan zeggen ze bij de VPRO... van, ja, om dit kennen we wel. Heb je dan geen, kan je geen andere locatie doen? Het gaat nooit om de inhoud, maar altijd om de vorm. En bij mij gaat het altijd om de inhoud. En ik kon in de rol van Margreet Doelman ook de gesprekken... voeren. Ik heb nog 95 gesprekken gedaan voor OutTV. Maar vond je het ook niet een beetje eng om namens jezelf op het podium te staan? Nou, dat in het begin wel. Of dat je geen zelfvertrouwen hebt. Dat je het voordeel is, als je een rol speelt, dat hebben acteurs natuurlijk ook. Je doet een pruik op, je wordt geschminkt en je komt op. En
Het uitgangspunt is er al. Je bent al begonnen. En dat heb ik met Gremdaad ook. Je bent al begonnen. En als je zelf opkomt, dan... ja, ik ben zelf nogal twijfelachtig. Je zegt dit. En dan denk ik tegelijkertijd van, ja, is dat wel zo? Over Me Too denk ik van, ja, het is goed dat die vrouwen allemaal ervoor uitkomen. Maar zitten er ook geen, vrouwen bij die de boel belazeren, denk ik dan weer. En voor een voorstelling is dat lastig. Als je dan dit zegt, ja, en dan zeg je meteen weer dat. Dan denken de mensen van, ja, naar welke voorstelling zijn we gekomen? Oh, misschien is er bij het publiek de verwachting, oké, het is Paul Hane als Paul Hane. Dan verwacht ik ook iets persoonlijks. Nee, en dat merk ik nu wel. We hebben nou 30 voorstellingen gegeven in Rotterdam en Den Haag. En dan vanaf morgen Utrecht en dan nog eind augustus Amsterdam. En daar merk ik wel dat het publiek het ook wel leuk vindt als je niet zelfverzekerd op het toneel staat en niet met een vaste cabaretmening, maar gewoon ook een beetje journalistiek de boel aftast en ook weet... ik leef ontzettend mee, omdat dat is mijn journalistieke achtergrond, wat er in de zaal leeft, hoe de mensen... Want ik sta ook aan het begin van de tent en dan heet ik ze welkom. Dan zie je alle gezichten. Ja, een persoonlijke benadering. Had Wim Sonneveld moeten doen. En, mensen weten niet meer wie het is, maar dat was een oude artiest die enorme publieksangst had. Die had als grap een keer, vertelde die tegen het publiek, als jullie elkaar nu allemaal een hand geven en de man links voor, die steekt zijn vingers in het stopcontact. Dat was zijn humor. Ja, dan is de zaal zo leeg. Hij meende dat ook. Ja. En als hij gedaan had wat ik doe, dus dat je aan het begin alle gezichten ziet, en dan heb je ook wel gezichten dat je denkt van, jezus, die mensen bestaan. Ja, ook maar wel. Je noemt bijvoorbeeld net al even de MeToo-discussie. Ja. Daar kom je op terug. Maar dan denken mensen waarschijnlijk ook van, ja, MeToo, MeToo. Ja. Daar memoreer je ook over. Kom ik ook met een persoonlijk verhaal. Dat ik toen ik 18 was misbruikt was. Maar dat ik dat ook met plezier toeliet, eigenlijk. Dus dat je het haast... Nee, dat past niet echt in de MeToo-discussie. Dat heet seks. Jawel. Nee, dat was het juist niet. Ik vertel het ook in de voorstelling dat het mutuele onanie was. Oké, heel mooi. Dat kan je nauwelijks seks noemen. Nee, maar we lachen er nu om, ook natuurlijk, hoe je het brengt. Maar het lijkt me wel dat je het mensen toch een beetje op het verkeerde been zet. Want je zegt, ik ben misbruikt toen ik 18 was. Nou, ik kom er wel op het element dat je genoot ook van de rijkdom van die man. Want ik was 18 en hij was 30. En als je 18 bent, is iemand van 30 een oud lijk eigenlijk al. Dat je denkt dat hij nog leeft, bij wijze van spreken. Ja, als 18-jarige denk 18 je dat soms. En nu denk ik zelf, iemand van 91 is wat aan de oude kant. Maar in die tijd... En ik genoot wel van die rijkdom en van de luxe en dat je in de watten werd gelegd. Dus het hoerachtige aspect in jezelf, dat herken je dan. En dat hebben de mensen in de MeToo-discussie nu ook. Dus als we nu auditie doen voor een rol en ze doen hun broek naar beneden, dan weet je gewoon dat je een grens overschrijdt en dat het hoerachtige in je naar boven komt. Dat vind ik helemaal niet erg, maar dan moet je daarna niet gaan klagen. Dat is mijn visie. Maar dat is wel een lange discussie. Dat is een hele... Ik zie het in jouw gezicht. Ik zat even na te denken, omdat de MeToo-discussie in zichzelf een hele gecompliceerde is. Ja, en heel serieus. En, daar ben ik het ook mee eens. Het is heel terecht goed. En niet terecht dat er van alles wordt bijgezet. Maar ik ben tegen heksenjachten, eigenlijk. Volgens mij is iedereen daar tegen. Ja. Namelijk in Amerika niet, hoor. Dat je de McCarthy-discussie in de jaren 50 over schrijvers en artiesten... Dat ging dan over het communisme. Ja. Maar de kern van de MeToo-discussie gaat over macht en misbruik daarvan. Ja, maar en ook, dat is vrij helder. En Nederland wil altijd, zoals ze de hula hoop hebben gehaald naar Nederland, hadden ze in Amerika. Wij moeten ook hula hoop hebben en ook twist. Zo hebben ze ook de MeToo naar Nederland gehaald. En dan hadden ze in Amerika die Harvey Weinstein. Wie is godverdomme de Nederlandse Harvey Weinstein? En na lang zoeken kwamen ze op Job Schal. Zo'n heksenjacht. En dat is, kan je niet vergelijken me met Harvey Weinstein. Voel je bevrijd? Ja, ik voel me heel erg bevrijd. Ik heb heel veel plezier. En het leuke is, daar heb ik het met advies ook nog over gehad, dat je, als je wat ouder bent, dat je ook geniet van het moment. Dus zoals ik nu geniet van dit moment, geniet ik in de parade van het moment dat ik op het toneel sta, de mensen zie en mijn verhaal kan vertellen en totaal vrij ben. Dank je wel. Hane brengt vreugde is vanaf vrijdag weer te zien op de parade in Utrecht.